Kloos Harmoniegroep Confetti uit Venray gaat samenwerken met Koor Harmonie uit Oostrum. Ze geven een concert genaamd Lights of December. We gaan samen een sprankelend kerstconcert in de Schouwburg verzorgen op zondagavond 17 december om 8 uur. De bedoeling is dat vooral de mensen de kerstsfeer gaan voelen. En dat het gewoon een hele mooie samenwerking wordt waar mensen nog echt van kunnen nagenieten. Ja, eigenlijk hebben we elkaar tijdens een korendag een keer getroffen. En toen hadden we zoiets van, misschien kunnen we wel een keer iets samen doen. En vandaar is dat idee geboren. We hebben elkaar opgezocht. En tot nu toe verloopt de samenwerking prima. Tijdens het concert komt een gevarieerd repertoire aan bod. Er worden stemmige nummers gezongen, dus niet alleen kerstliedjes. We zingen 3 nummers samen met Confetti. En ja, nogmaals, heel veel kerstsfeer. Dat mogen ze verwachten. Ja, noem eens wat nummers die de revue passeren. Stille Nacht wordt gezongen, Lights of December, Have Yourself a Merry Little Christmas. Ja, van alles. The Rose is een nummer wat gezongen gaat worden, May It Be. Ja, verschillende kerstnummers worden gezongen. Confetti en Koor Harmonie hebben nog niet eerder samengewerkt. Het is ook wel even wennen, ook nu vandaag de eerste keer samen gerepeteerd. Ook de mannenstemmen, want dat zijn wij natuurlijk niet gewend, want wij zijn een dameskoor. Maar nogmaals, het klinkt heel mooi en warm en ja, we hebben er zin in. Daar komt het op neer eigenlijk. Deze samenwerking met Confetti, smaakt dat nog meer? Gaat er nog meer samenwerking gebeuren? Wat ons betreft, wij werken sowieso heel graag samen met andere koren. We hebben al met het Venrays Mannenkoor samengewerkt en dat is ook goed bevallen. Ook dit weer. Ja, het smaakt zeker naar meer. Samenwerking is gewoon goed, krachten bundelen, daar gaan wij voor. Er was een klein foutje gemaakt tijdens de voorverkoop, maar gelukkig is dat nu opgelost. Ja, in de voorverkoop is helaas misgegaan dat wij niet in het programma van de Schouwburg zijn opgenomen, maar de kaartverkoop op dit moment gaat toch nog ontzettend goed, dus we zijn er heel erg blij mee. De Schouwburg heeft ons wel digitaal wat meer aandacht gegeven. En vandaar dat het echt nu echt goed gaat lopen. Het balkon is nu opengemaakt, dus nu zijn er weer volop kaarten verkrijgbaar. Want er waren nog maar 2 rijen beschikbaar in de zaal. Want wij hadden, ja, op 400 plaatsen hadden we eigenlijk gerekend, maar het worden er dus waarschijnlijk meer. Dat hopen we ook natuurlijk. Jullie spelen natuurlijk het liefst voor een volle zaal. Tuurlijk, en dus liefst natuurlijk uitverkocht. Ja, hopelijk gaat dat nog lukken, maar dat is misschien iets te positief. Maar we gaan ervoor in ieder geval.